verloren. Ik ben de vlinders in mijn maag. Ben in de schouw met volle draai. Is het gevoel van lekker leven. Goeiedag. Pelemaas wordt 2 keer vertegenwoordigd in de finale van het 39e Limburgs Vastelovens Liedjesconcours in Kerkrade. Dat werd zaterdag bekendgemaakt tijdens een live-uitzending van L1 Radio. De finalisten uit Pelemaas zijn Pim van Wielig uit Kessel met Goeiedag en Alaf Airlines uit Helden met het nummer Limburgs Paspoort. Nee, wij hadden het niet verwacht, de hoop zit. En ja, de wet dat er in Noord-Limburg heel veel goede liedjes in zitten, dus ja, daar verwacht niks. En ja, daarom is het misschien al eenmaal ja, nog leuker dat we erin zitten. Ja, chic, ja. En ja, dit is niet de eerste keer dat je dit nog wat meemaakt. Nee, dat is de tweede keer. 3 jaar geleden hebben we met Allo Laaf in de finale gestaan, maar ja, het bleef gewoon bijzonder en echt super chic. Er zijn al veel mensen heen geweest en ja, er zijn ook zittingen in deuren, maar ik heb begrepen dat er al telefoontjes zijn geweest of die kaartjes nog ingewisseld kunnen worden. Dus, De emoties bij Pim van Wielig liepen hoog op toen bekend werd dat hij in de LVK-finale staat. Wie gaan we het doen? Die eerste reactie? Ja, super vet. Heb ze nog een stem? Ja, ik heb zeker nog een stem, ja. Want destijds hij met trillende hand, tranen in de ogen, de café werd helemaal gek. Vertel even, heb ze dit echt niet zien aankomen? Ja, dat was gewoon heel gek met een niet nummer, niet start muziek. Dat is vet. Je bent echt helemaal van een apropos, hè? Er is echt, zit hij met de hand voor de ogen, de emoties komen vrij. Er wordt ook nog even getroest, zelfs een ganse camera vrij. Dat is echt goed. De herinnering van Pim van Wielig en volgens mij Gans Kerselblie, want het liedje Goeiedag is door in de finale van het LVK. Walonaar Koen Jansen met Vastelovend Samen en de Breurkes uit Panningen met Mossekieke staan dit jaar niet in de finale. Teleurstelling bij de artiesten. Ja, ik vind het goed. Ik bedoel, zwaar teleurgesteld. Ik gun het iedereen. Mensen uit PNM allemaal van harte gefeliciteerd. Maar ja, dat is balen. Ik vind het heel erg. Maar ja, dus even teleurgesteld en ja, we gaan daar gewoon weer verder. Geen goede hoop, maar het is niet gelukt. Nee. Dus ik kan daar meer niet over zeggen. Dus ik gun Alaf Airlines en Pim van Wielig uit de Pelemaas. Sowieso leuk dat er 2 nummers uit de Pelemaas in de finale staan. Alweer uit de Pelemaas, dus dat is sowieso al een positief iets. Wat ik de muziek tegen Geit nog even goed Koen, terwijl er toch wat is gebeurd vanmorgen. Ja joh, het leven is even goed, één groot feest. Hè. Dus we gaan lekker weer. Alaf Airlines en Pim van Wielig, super proficiat natuurlijk. Ik hoop dat moment ook ooit nog mee te maken. Het zal eindig een keer komen, maar dit is ook echt gegund. En ik heb even goed een super dag gehad. Met mijn vrienden, met bekenden en alle mensen die me een warm hart toedragen. Super. Ook een Inteliste uit het Neer bereikte de finale niet. Tekstschrijvers Marijke Gijzen en Mark van Mullenkom staan met ieder 2 nummers in de finale. Marijke schreef de tekst van het nummer van Pim van Wielig. Ook schreef ze samen met Mark van Mullenkom het nummer van Marleen Rutte. Weet je wat zo chic is? Pim en ik hebben een keuze gemaakt voor een nummer. Een nummer wat Pim en vooral niet te vergeten Jerome, want hij werd een beetje vergeten in het verhaal. Jerome Lenders, samen. Volgens mij is ze niet hij. Maar Jerome heeft samen met Pim dit liedje gemaakt. Het is een bewuste keuze geweest om het te doen wie het bij Pim past. En het is natuurlijk super gaaf als het opgepakt wordt. En ja, heerlijk. Dat hebben we hem gans Limburg mogen laten huren. Super. Dubbel gevoel of zo liep mee? Ja, dat is inderdaad wel dubbel, ja. Ja, we zijn hij net maar gekomen. Ja, natuurlijk ben ze blij dat Spijker Spannen maar één dat die het geraad hebben. Maar ik heb toch ook wel heel erg gehoopt op de Breurkes in de finale. Vind ik wel erg, ja, gewoon erg een finale waardig nummer en gewoon jammer dat het niet heeft geraad. Mark van Mullenkom schreef verder de muziek van het nummer Als Vastelovend Limburg Binnenveld van Spek en Span.
Dat nummer wordt getipt als favoriet voor de LVK-winst. Vind je van de andere finalisten? Super, hele goeie bij. En ik zal nou al een tip geven. Ik denk dat Spik en Span gaat winnen. De finale van het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours 2015 wordt op vrijdag 30 januari georganiseerd door de Stadscarnavalsvereniging van Kerkrade in samenwerking met de stichting LVK en L1. Alle finalisten staan op onze website omroeppnm.nl op een rij.